We zijn bij de boerenkaaskeuring. Dat is de cum laude keuring. Dat is de boerenkaas is de kaas waar niets anders mee gedaan is dan kaas maken. Die is niet gekookt, die is niet gepasteuriseerd, die is niet gethermiseerd. Dat is de oerkaas. Dat is de kaas zoals het hoort. Dat is de Hollandse kaas waar Holland op drijft. Dit is kaas met een diepe grondsmaak er nog in. Met een hele andere smaakontwikkelingen dan een kaas die gepasteuriseerd gekookt is. Vandaag worden ze getest. Gisteren zijn ze technisch gekeurd. Kom maar even kijken, dan kan je hele mooie dingen zien. Kijk, dit is eigenlijk volgens de technische keurders niet zo'n heel mooi kaasje. Hij heeft wat grote ogen. Vreemd genoeg, die grote ogen, die hebben dan ook weer, gaat die toch een beetje naar de berg smaken. Dat je kent die kazen met die grote ogen. Daarachter, bijvoorbeeld, heb je er nog één. Dit vinden ze bijna ideaal. Gewoon mooi verdeeld, kleine ronde bolletjes. Als je nou van die hele kleine pitjes krijgt, dan wordt die weer afgekeurd. Er zitten hier 30 man, die zitten de hele dag kaas te proeven. Eerst één team, dan het volgende team, dan het volgende team. Dus iedere kaas wordt nog eens een keer herproefd. De ene smaakt beter dan de ander natuurlijk. Maar ja, over het algemeen zijn de goede kazen. Het is die unieke smaak. Ik bedoel, de smaak niet zoals kaas smaakt. En het is de romigheid die ik heel prettig vind. We gaan een geitenkaasje proeven en die is echt heerlijk. Als je kaas gaat kopen, dan volgens mij moet je dat in een kaaswinkel doen. Zeker. Maar als je dat nou toch tegen beter weten in de supermarkt doet. Waar moet je dan op letten? Nou, het woord boerenkaas is beschermd. Ja. Dus op de verpakking moet ergens staan boerenkaas. En als je het helemaal zeker wil weten, moet je achterom bij de supermarkt. Ja. En dan moet je gaan kijken wat voor kaas daar binnenkomt als die nog niet versneden is. Ja. En dan moet er een stempel op zitten met Goudse boerenkaas. Er is nog veel meer. Kijk, hier Leidse kaas. Echte Leidse kaas, die is rood met de sleutels. Dit is de kaas, die werd op deze landrijen hier gemaakt, op die schrale, wat zure grond. Dit was de kaas die meeging naar de VOC. Die kon je bewaren en hij was erg droog. Ze hadden het meeste vet eruit gehaald. En daardoor deden ze dus die komijn die ze net in de Indië hadden gevonden, die deden ze er weer in. En dan smaakte die tenminste nog een beetje. Heerlijk, Leidse kaas. Daar moet je goed naar kijken. Rood met de sleutels. De keuring gaat weer beginnen. Hoe gaat het verder? Wanneer weten we meer? Nou, morgen gaan we rekenen, uitrusten en persberichten schrijven. En dan donderdag is de prijsuitreiking. En dan weten we wie de beste boerenkaas maakt van Nederland. Welke boer dat is. En wie de lekkerste boerderijzuivel maakt.